We zagen net dat er veel bomen onder water stonden en dat daarom de beverdam steeds opnieuw wordt weggehaald. En hier zie je de gevolgen van als dat niet gebeurt. Ja, dat klopt, want vroeger was dit gewoon een klein smal beekje met in de oevers elzen. En die bever heeft hier een dam gebouwd. En wat je dan ziet als dat te lang onder water staat, ja, overal zie je de dode bomen. En hier is op een gegeven moment wel voor gekozen om dat toe te staan. Je kunt niet overal al die bomen proberen te redden, maar wat je hier krijgt is dus gewoon een ander type milieu. Ja. Dus, en het voordeel is, ja, doodhout leeft. Doodhout leeft? Doodhout leeft en doodhout leeft betekent eigenlijk als een boom doodgaat, dan is er op die boom een kans voor torretjes om onder de bast te kruipen. Ja, je ziet hier geweldig, want die bast die helemaal los hangt, er kan van alles onder zitten. Nou, wat doet de specht? Die gaat onder die bast zitten te wurmen om alle torretjes er weer onder vandaan te krijgen. Die boom die valt op een gegeven moment in het water en die begint daar te rotten. Er komen paddenstoelen op, mossen. Dus er komt heel veel nieuw leven doordat je hout dood laat gaan en rustig laat verteren. Het is niet zo dat er niks gebeurt, hè? Want er is hier een soort, het heet dan de beaver deceiver, dat de bever voor de gek wordt gehouden. Ja, dat doen we hier precies, want als we de bever in zijn gang laten gaan, dan gaat hij alleen maar hoger en hoger en hoger. En dan zie je dat zelfs de bomen die nu nog in de, zeg 50 meter verder staan, die zijn nu nog in leven. Ja. Maar als we de bever zijn gang laten gaan, dan laat hij het water nog verder stijgen en dan gaan ook die bomen dood. Ja, dus we willen ergens een grens trekken en dat kunnen we doen met een beaver deceiver. Nou, en hier hebben we er eentje. Het ding is, je kunt eigenlijk maar twee dingen hier zien. Dat is en de kooi en de uitgang. Maar hier zit dus nog een buis onder de grond en die eindigt in die kooi. Nou, het idee is, die bever die voelt waar dat water ontsnapt uit zijn ecosysteem. En die gaat het proberen dicht te smeren met takken, met bladeren. Die kooi is zo groot, die krijgt hij niet dichtgesmeerd. Dus het water blijft constant stromen, gaat door de buis heen en gaat dan hier met een knik omhoog. En met die knik kunnen we dus ook reguleren van hoe hoog dat we het water willen hebben. Willen we dat het water stijgt, dan zetten we er gewoon nog een rand bovenop en dan stijgt het water daarmee. Als we het lager willen, dan halen we een stuk vanaf en dan zakt het water daar ook mee. En zo kunnen we dus sturen hoe hoog dat water daar is. En de bever vindt dat blijkbaar prima, want hier gaat hij dus verder ook niet verder bouwen. Daar zie je het werk van de bever. Dat is het werk van de bever. En dat is eigenlijk hier langs de hele lijn, langs dit beekje, er stonden allemaal knotwilligen. En op een gegeven moment kregen we de meldingen vanuit het dorp van alle knotwilligen worden hier omgeknaagd. Dat vinden we helemaal niet leuk. Ja, dan moeten wij gaan nadenken van, vinden wij dat wel leuk, een Limburgs landschap, of vinden wij dat ook niet leuk? Vinden wij het ook de moeite van het behouden waard? Ja, is dat een moeilijke beslissing? Dat is soms best wel eens lastig inderdaad, want je moet echt wel een beetje verder kijken. We kunnen niet overal op reageren namelijk. Het gebeurt op zoveel plekken door heel Limburg heen, dan als we daar overal op willen reageren en wat aan willen doen, ja, dan zijn we de hele dag boompjes in het gaas aan het zetten tegen de bever. Dus soms moet je hem gewoon zijn gang laten gaan. Ja. En hier hebben we eigenlijk besloten van, je ziet hier ook, als je verder kijkt, ja, er staan een handvol knotbomen op een rij. Nou, dat gaat die kant op, gaat er ook nog verder. En waar we konden, hebben we de bomen van gaas voorzien, zodat die gewoon in stand blijven. Ja. En dan kan die bever hier gewoon verder zijn gang gaan. Maar die knotbomenrij die blijft dan gewoon verder intact. Dus wordt er ingegrepen, Tom. En jullie kiezen dan voor dat raster om die bomen. Ja, er zijn er verschillende opties. Je kunt ook pasta smeren en zo. Alleen uit de praktijk bleek dat dit het beste werkt. Het is wel oppassen geblazen, want je moet hem natuurlijk redelijk strak omheen zetten, zodat hij er niet onderdoor kan. Maar het moet ook weer niet te strak zijn, want die boom die zet uit, die groeit, die beweegt door het jaar heen. En dan als je niet het oppast, dan groeit het gaas als het ware in de bast. Ja, en dat wil je niet hebben, dan belemmer je de boom alleen maar.